Pieter-Jan Boterhoek studeert het hier al aan de Kunstacademie in Zwolle, maar een project hoe Zwarte Haan, dat zijn ouders wennie. Maar we zullen ik bij een periode een loftspullenmodel die het nog voor de zomer spelen. Het linkerkrijgers komen er elke keer meer bij. Ieper losspullen, die doen het heel goed in uw provincie. En wij willen hem in deze uitsturing daar een paar versnellingen. Annette Huisman, die gaan naar die van Jester Wierm, Ketlik Moldaan en Bontegeer. Nee, Bontegeer, daar zo ze heen, maar die spelen in een soort met moeras en maar dat waternet. Ze gaan nog vol naar de Hemrik. Dit is het Benny Bosselje Jester Wierm. Woe! De bijen zitten mooi droeg in Tjerken. De buienradar jouwt weinig hoop. Ik heb 2 uur. Ja joh, dat ziet er niet goed uit. Maar toch smutten ze maar los. De stem van Loetje Wierm is kreund door Hans Brands en Peter Siebinga. Hij schreeuwde muziek en had ook een rol in het stuk. Dat is loeder. Ken je mij verstaan? Wij binnen de stem van Loetje Wierm. De roeker uit het Radenbosk. Het verhaal is, de jury komt naar Loetje Wierm. Haalt het de volgende ronde? Zitten ze erbij? Dat is onze jury. Dat bepalen wij. Oh ja, dacht Jim dat Jim bepaalt hoe dit verhaal aanrint? Ik weet het wel zeker. Wij zijn de jury en wij... En gelukkig wordt er zongen toch Hikke en Hikke is heel goed. Hikke is eigenlijk de enige die het wat kan in Loetje Wierm. Maar ja, Hikke gaat toch haar stem heen. Dus moeten de broertjes en zusjes van Hikke het maar oplossen. Liek het. Zit jullie zelfs, ik ken dit. Ik ken dit, maar ik ken het niet. Eigenlijk is mijn uitgangspunt muzikaal altijd hetzelfde. Dat is een grut verskaat, om veskes, om poppy-stijlen. En dat ze echt lekker wat om tekstbehandeling doen kunnen. Echt lekker songbare veskes. En het komt echt weer hier een beetje de idee, omdat de vorm van muziek en doen de band altijd heel bot helpt, dat we stevig het in de muziek zetten, zodat we een stevige vorm voor deze band maatje kunnen. Dit kennen wij en dit kennen wij. Steeds Jim die zelfs, ik ken dit. Oh jee, en wij dachten nog wel dat wij niks konden. Maar wij kennen je volle meer als dat wij dachten dat wij konden. Ik ken dit. Ik ken dit. De stem van Loetje Wierm gaat in première op sneun 23 juni. We gaan naar Ketlik Moldaan. De buienradar krijgt leek. Maar waar of geen waar, de heer van Oxenfurt docht zijn entree. Ja, prachtig. En een mooie koets. Ja, maar niks, John, neem maar zitten. De heer van Oxenfurt is een rieke man uit de stad en die komt naar dit dorp om daar een mooie, rieke boerendochter op te helpen en het dorp verzetten dus in. Want deze dochter had al een hele oren jongen op het eer uit het dorp. En uiteindelijk zullen ze waarschijnlijk daar ik wel mee van terug nemen. Maar er worden al je leren en listen betocht om deze indringer uit de stad om die weer voor te krijgen. Is toch zeker broekelijk in het dorp? Hij hem geen fatsoen leert? Hufters! Wat is je geen meisje? Wat had dit te betetten? Het is een oud stuk van Molière, Monsieur de Pourceaugnac. En dat is geschreven in 1650 als ik het goed heb. Dus het speelt om 1650 in. Door Erik Vos is daar een Nederlandse versie van maken. En die is in precies 24 jaar geleden is daar een Friese versie van geschreven. Door het oud toneeladviseur Piet van der Zee en zijn vrouw Trientje. Het moet me, meneer, dat de persoon van jouw consequentie hier zou ontvangen wordt. Ik vraag jou vergiffenis uit namen van uw hele dorp. Ek in Ketlik wordt het te bar. Kijk, jij de held van het eetnet. Gelukkig kan de ploeg te lonen in de plaats van een van de spelers. Ja, het is een komedie, een prachtige komedie, maar een aardig verhaal met al je intriges. Ik denk dat er een heel soort leidje valt. Joen is de première van de heer van Oxenfurt. Morgen en Freek wordt het nog spelen. Dat wil je erbij wijzen, dan gauw boeken.
In het natuurrecreatiegebied Sparjebut bij de Hemrik hebben ze gelok. Aan het eind van de middag is het daar droeg worden. Volkert Wesseling, gouden Gurbe-winnaar van 2010, speelt de haardrol in op Ziek naar Billy. Een bewerking van de film Billy Elliot. On over 30 critics' top 10 lists, Newsweek magazine insists Billy Elliot is the must-see film. Nou, Billy Elliot gaat over een jongen die boksen maakt van zijn hart en mem. En dat vindt hij eigenlijk helemaal niet leuk. En hij komt stiekem in de kunde met balletlessen. En nou, dat vindt hij stiekem volle leuker als boksen. Nou, op een gegeven moment komt zijn hart, die komt erachter. Nou, dat is dikke mat natuurlijk. En uiteindelijk, want daar gaat het verhaal ook om, van je moet het doen wat je zelf het liefste doen willen. En dat is het belangrijkste, tenminste in je leven, dat je droom mag ernaar gaan en dat je de dingen doen die je zelf gewoon echt willen en daar moet je voor gaan. En Patricia, en één. Als dan nooit jij de doen ze heeft, dan heeft het niet een keer te krijgen met klassiek ballet. Ja, dat het heel wat ook is kost om dat een beetje op het podium te krijgen, zeg maar. Maar ja, waar een wil is een weg. En dat is precies hetzelfde. Als je iets wil, nou, dan ga je ervoor en dan maakt het lukken. Ah, kut. Ja, oh. Dus moet Volkert maar de voeten van de vlier. Zijn rode lipjes op zijn wang. Is het stik als jij er in de Ierpeloft spelen? Als je belofte, nevens mij net. Dus wat dat niet hebben we de primeur. Ja. Best kaart, hé? Zo'n flesje zijn in de hand. Jammer. Nee, die hond. Wat dat nou? Wist ik de hand net? Ja, maar om je zat te zitten midden op de dik. Maar ik vind het wel lekker zo. Maar eens net denken dat ik een mietje ben omdat ik onbeleid doe. Is Billy net meer een van de jongens dan een van de famkes? Nou, Billy is toch wel een van de jongens. Op een gegeven moment. Ja? Ja, nou, het is een echte balletmiet. Net even vertellen, hè? Dat best echt maf, doe, hé. En dan jippen, naar achter en op. Op Ziek naar Billy gong al in première op 29 mei. Vreed 15 juni is de laatste kans om Volkert Wesseling te zien in de rol van Billy Elliot. In het Ierpeloftspel van Opsterlaan op de Hemrik. Ja. Even wat oors. Pieter-Jan Boterhoek die studeert hier al aan de Kunstacademie van Zwolle en dat dochter met een project door Zwarte Haan, een gehucht aan een Nijebuldiek. Hij maakt een soort van atlas van het plakje en daarin komen al je dingen, zoals filmpjes, foto's, statistieken en verhalen van de bewoners. Isa Hulshoff die docht verslag. Dit is het huis van mijn hart en mem. En dat is net een stukje buurt Zwarte Haan. En we zullen nu even naar de CD werk wat op zullen halen. Waar met ik mijn posters kan drukken. Wat trekt nou het meeste aan dit gebied? Dat het soms lijkt alsof de tijd op zijn eigen manier hier stilstaat. Wat het natuurlijk niet doet, omdat het ook heel veel invloed heeft van natuur en weer en alles. Kijk, ik woon nu bijna 3 jaar op mezelf in de stad in Zwolle. En wat ik daar heel fijn aan vind is de drukte. Ik ben toch ook wel iemand van veel meer om me heen en gewoon een bedrijvig leven en veel doen en serieus met school, veel naar school, veel in de stad wezen. Maar de afwisseling die ik hier ervaar, gewoon de rust en de leegte en even niemand om je heen, die afwisseling die trekt me hier altijd weer naartoe. Dat vind ik hier heel fijn. En het hoeft niet vaak, soms is het ben het maar een paar dagen. Soms kan ik hier zomaar een week wezen en dan vind ik het ook heerlijk. Wat ik hier zo speciaal aan vind,
is gewoon de natuur. Het weer. Het is hier elke dag anders. De kleuren zijn elke dag anders. Kist hier mooie foto's maken. Kist hier, als het wist, komt hier soms dagenlang niemand teugen. Er is weinig mensen om die heen, maar dat vind ik op zich niet erg. Die afwisseling vind ik heerlijk. Dus dat is zeker niet erg. Wat is noodwal? Ik ga het wat we met hen noemen, kan ik mengen met medium heet dat. En dat is een transparant inkt, maar dat dient ook als liem voor mijn wat. Om dat zo beter te laten hechten aan het papier waar we op drukken. En dat heeft het ook echt nodig, anders dan zal het niet goed aan het papier vast blijven zitten. Doe ik ongeveer half om half. Moet ook weer niet te dik worden. En nu is het klaar voor gebruik? Nu kunnen we ermee drukken, ja. En dat is ook wel mooi dat het dus niet heel veel bewerking nodig heeft. Want dat zou ik ook heel zonde vinden. Omdat dan eigenlijk de kracht van het zand of de bodem echt verloren gaat. Maar dus het heeft echt alleen het medium nodig. En voor de rest ziet het ook echt nog uit als zand. En dat is heel mooi, ja. Zeefdruk is een onderdeel van mijn totale afstuderen. En ze komen eigenlijk voort uit een serie boeken die ik aan het ontwerpen ben. Dus ik is het zien als verschillende pagina's die ook voorkomen in de boeken. Die ik eigenlijk wilde vertalen naar een serie affiches. Dus het is vooral hele concrete informatie over Zwarte Haan. Hoeveel mensen wonen er, hoeveel huizen staan er. Nieuwsgierige kleine stukjes info die heel leuk kunnen wezen voor mensen. En die wilde ik graag wat extra verduidelijken, dus op groot formaat te drukken. Dus daar is de serie meer uit voortkomen. Ik heb gekeken naar de plattegrond van Zwarte Haan. Daarvan heb ik alle gebouwen van de bovenkant heb ik die overtrokken en teld. En omdat het zo'n mooi klein compact getal is, oftewel maar 20 gebouwen, huizen, vond ik het heel leuk om die te rangskikken van op grootte. En dat is dus een ontwerp worden uiteindelijk. En het is een heel mooi persoonlijk project, maar voor wie is het? Wat is die platform? Wat wist vertellen? Voor wie is het? En naast dat het een heel persoonlijk verhaal is, vind ik het ook heel mooi om het terug te geven aan de mensen die ik heb gebruikt voor mijn project. Ik wil heel graag uiteindelijk zelfstandig wezen, zelfstandig vormgever, ontwerper. Mijn eigen studio ergens, misschien hier zelfs wel, waarom niet. Ik bedoel, het blijft een hele inspiratievolle plek voor mij. Maar ik ben ook wel zo realistisch dat het waarschijnlijk niet meteen kan. Dus zou ik zo ergens bij een studio of bij een grafisch bureau ergens aan de slag willen. Misschien ook wat richting de commerciële sector. Maar dat is ook goed voor mij. Dat zou ik ook niet erg vinden, dat zou ik heel leuk vinden zelfs. Ook in Burgum snakken boeren Ljout en Dronriep matjes haar op voor het hiepelofspul. Het is wie het op het dorpstuin van Snakkerboren, maar repeteert zal er worden. Vliegen hier spelen Snakkerboren de Kersentuin van Tsjechov. Achteraf besjongen wat het dreig voor het hier lofpubliek via haar conclusie. Dit hier moet er meer geniest worden.
Ja, dit jaar heb ik heel duidelijk gekozen voor een wat toegankelijker stuk met muziek en wat dans. En, een stuk waar heel veel gebeurt. Veel spelers ook weer. Maar absoluut een toegankelijk stuk voor het publiek. Oké, Gerard, wil jij... Het was een komedie van Ellen Eckborn, een meester in het beschreeuwen van pijnlijk komische situaties. Hier wanneer de operettevereniging van het dorp besluit om dit hier de alonbekende Bedelaarsopera op te vieren. Het gaat in dit geval over een Fries gezelschap. En er komt iemand van buiten het gezelschap. Ook iemand die niet Fries is overigens. Die komt nieuw in het gezelschap. En aan de hand daarvan komen er allerlei ontwikkelingen en verwikkelingen op zowel amoureus gebied als politiek gebied. Dat soort dingen. Hier terug! Net wegstopje in de vrede. Hé, waar in het 10 dagen achter. Nou, hier terug! Terug! Eenzijdige kous. Alles uit de brand van vannacht. Er is geen vent die in zijn... Dat is eruit! Krast, leven, dat was een krast. Dat is krast. Dat is jerjes krast. Ja, du hast dan neer te hebben, dat is het probleem met hem. Du hast din intelligentie. Du hast din enkel bekwaamheid. Du hast din enkel artistiek gevoel. En wat het slimste is, du hast verdomme dat hij zijn paard leert. Dat is krast. Dat is krast. En dat is krast. En de hele bliksemse boel is krast. Zo, maakt dat misschien makkelijker voor jou? Nou, hast es lezen, zoek! Het is absoluut een vrolijk avondje uit. Dat is wel de intentie, ja. Wat is toch? Soms? Ja, wat is dat? Jezus, het is je arm. Valspelers wordt zo'n keer spelen en gaat door 2 weken op 29 juni in première. Gelukkig is Karel Kroon van Spoonk nog net zo vier dat ze boeten door aan de gang kan. Ze heeft een groot atelier in de oude LTS in de Ljouwerwijk Nijlongen en werkt aan haar familievoorstelling Snorro. Van jong en oud dus. Tweeling of zo? Nee, wij zijn de soldaten. Ja. Oh. Wij werken voor de 11 commandanten in het stuk. Het is eigenlijk het verhaal van Zorro, wat iedereen wel kent. Dus de grote redder van het volk. Maar Snorro is een beetje de anti-held, zou ik maar zeggen. Dus hij heeft allerlei kleine ongelukjes, maar het idee is hetzelfde. Hij wil namelijk ook heel graag zijn grote liefde voor zich winnen. En de vraag is of dat gaat lukken of niet. Nobody knows this cell block I see right now. En dat hinder, dat is zijn hinder. Ja, dat is eigenlijk Snorro's redding altijd. Want het is een supersnel paard. En wat we gezien hebben, dat is eigenlijk het dieptepunt van het stuk. Want daar is het paard gevangen genomen. En op die manier proberen de gemene El Commandante en zijn schurken proberen ook Snorro te vangen. Door zijn paard eigenlijk van hem af te pakken. Dus, Ken jij dat mopje van die cipier die last had van een vlieg? Hij sloeg zichzelf op bloedneus. Mooi stuk. Ja, prachtig. Zeker een leuk stuk. Is het om te lachen of om te huilen? Het is om te lachen. Ja, eerder om te lachen. Ja. Eerder gespeeld? Ja, wel vaker. Ja, we zitten ook op een toneelopleiding, Friesland College, dus ja, we spelen wel vaker. laat ze gewoon maar op je... Vorig jaar woon ze met haar voorstelling 2 gouden gurbes. En daar was ze dit hier zeker net veronderd van. Ja, precies. Is prima. Ja, het gaat me niet om de prijzen, zeg maar. Het gaat me gewoon om dat we weer zo'n hele toffe voorstelling maken met z'n allen. En ik hoop dat dat lukt. Het is allemaal heel spannend. Vrolijk paard. De spelers van Snorro hebben ook nog 2 weken te gaan. Op 30 juni keert het stuk in première. We zijn helemaal op schema. De laatste dingen nog. Komt helemaal klevervrede. Ja, kom op. Ja, heel goed. Ja, lekker. Lekker peertje pesten. Doet Miranda Bolhuis, Tolwe Ierlien, Peer Gint op Oerelzeeg, spelen terug theater, dacht ze, er komt een dag dat ik Peer Gint regisseer. En dit hier docht ze dat in Burgum, een dream. Gemeen vraagje, kan ze daarover hinnen, hoe die van theater?
Nee. Nee, want het is heel anders. Nee, dat moet je niet proberen. Want dan kan je nooit meer een Shakespeare doen, dan kan je nooit meer een Ibsen doen, dan kan je nooit meer, dat maakt niet uit. Dus je maakt er gewoon weer iets heel anders van. En dat is heel goed gelukt. Het is heel anders, ja. Ja, tinker om, nou praat er wel. Ja. Kist over je peer. Peer Potter. Oh, denk er maar om, je weet het heel wat ik al je kent. Peer is een jongen. Ik wil net zeggen dat er een indrege jeugd zit of zo net, maar hij leeft wel in een hele fantasiewereld die eigenlijk ontstaan is. Doordat zijn heid misschien wel wat te volle drank hier en daar probeerde een soort bij zijn mem. En zijn mem die vertelde hem dan verhaal, waardoor er dan eigenlijk toch wat rustiger en wat ontspannender weer. Maar doordat het heel vaak barren, kreeg je op een gegeven moment een hele soort fantasieën in de holle. En dan kreeg je op een gegeven moment, dan wordt de fantasieën, ja dat wordt dan werkelijkheid. Peer, als het er een lofdriedek is, ga zeker een mantel in die zichtbaar maken. Dan gaat er fot en dan komt er weer om. Dan is er fot rond, als het ware een beetje man bij. Want hij wil eigenlijk wel de vraat in. Maar ja, daar barren dan van alles en dan dacht ik van nee, maar toch eerst maar weer om. En dan komt er mij wat verhaal weer om bij zijn man. En dan al na gelang, dan is er in zijn dorp, daar is er een beetje de verskoppeling, zeg maar. Daar wordt er, maar vooral, je bent op zich wel gek op hem, maar die houden hem ook weer wat oud. Hier zie ik dus het avontuur. Daar gaat er dus uit zijn dorp bij, waar er dus de verskoppeling dus is. En dan beleeft er dus van alles in de vraat. Peer Gynt gaat komende vrijdag in première. Ja, vanaf 5, 4, 3. Alsjeblieft. Dron Riep speelt dit hier uit de loft. Een mooi verhaal werd Steven Spielberg de film The Terminal al zo maken. Het idee om er een Ieper losspel van te maken komt van Jelmer Hoekstra en ze regisseert het ik. Er zijn een soort regisseursaudities, tenminste een oproep in de kranten van hey, wij hebben de plak en de middelen, hij joodde het idee en deed ik het wat. En ik hier gewoon een idee voor de stick, dus dan ga ik dat uitwerken, een soort plan van maken, een concept. En dat heb ik inzinnen en toen mocht ik komen op gesprek. Ja. En weer heel leuk. Weer eigenlijk een heel leuk gesprek. Ja. En toen hier zoiets van, nou, dat willen we wel doen. Ik heb bezocht om een andere discipline er wat oors in te brengen, namelijk de doens. En figuratie, om dat veel meer trommelke heen erin te leggen. Dat beweging, Ian met de tekst eigenlijk, met teksttoneel. Ik heb er gewoon een idee van, maar als ik nou het resultaat zie, dan werkt het eigenlijk heel verrassend goed. What's the purpose of your visit? Business or pleasure? Ja. Je komt uit Krakowia, meneer? Krakowia. Ik kijk door een man, die komt naar Amerika toe om bepaalde redenen. En wilst hij in de loft zit, wordt er een coup gepleegd, een revolutie in zijn land. En hij maakt Amerika net in, want zijn paspoort is net geldig. Hij ken ik net wel waarom, want hij heeft geen visum en geen ticket enzovoort. Maar als gevolg dat hij een jaar lang op een vliegveld wennet. Nou, wat er dan allemaal gebeurt, voor gekkigheden en rare fratsen. Nou ja, wen je op. Het is natuurlijk net een plak om te wijnen. Nee. Dus dat is al grappig en vreemd. Ja. Krakowia. Meneer Nikolai. Het is een wierbad verhaal, maar Dron Riep jouwt er een eigen invulling aan. Joen is de première en daarna wordt het nog 4 keer opvierd. Doorheen successen. En vanmiddag stuurde Bontekeer nog wat foto's naar. Zij spelen Straferus. Tiet is een cirkel. Meer informatie hierover is te vinden op www.ierpelospulbontekeer.nl. En nou maar praktiseren wij hem heen zullen dit hier. Genoeg keuze, dacht ik zo. Dit wie de kaartroute voor deze week. Na je week dan stappen wij op een boord in Skielige. Want dan zullen wij van maandag aan te mei sneeuwen. Elke dag verslag van het Oeral Festival. Kaarroute op Oeral dus. En dan zitten we op het plak van hier. Bedankt voor het zien. En tot na je week.